Wij zijn immigreerd in 52 met mijn huid en mijn drie zusters. Geeske, Beuke en Anneke. En ik heet Sim Valkema. En wij hebben hier een bakkerij, maar huid zijn al, we gaan naar Amerika. Ik ben Amerikaans eerst, dan ben ik een Aardigester en dan ben ik een Fries. True en true, terug en terug. Hier stond de bakkerij. Hier ben ik grootgebracht. Valkemes bakkerij. En nu ben hier auto's en het is hier al hier verloren. En als je hier nou zo stenen op dit parkeerterreintje, zie je jou die oude bakkerij dan ook weer voor je? Ja, we hebben foto's, maar dan denk ik wel eens, hoe kan dat hier? Die is net rond. Ja, en we kunnen nog mijn bakkerij heen fietsen. En nou is de bakkerij hier, die is verdwenen. In Amerika hebben ze er toen niet bij gekregen. Ja, wij gingen in 52 voort. En in 54 begon hij te bakken. Maar dan gaan we alleen naar Hollandse mensen. Want hij kon het Engels praten. En die mensen zijn dan mooi daarheen. Ja, maar die suikerballen. Dat begon mij, krentenbal en van dat spul. En ja, ik speculaas. En nu is het een aardige, goede grote bakkerij. En dat vinden wij, dat zit in het bloed. Nou, het is nu Holland American Bakery. Jouw Fries is nog behoorlijk goed. Ja, dan zeg ik altijd, als het één keer in de kop zit, dan waait het er nooit weer uit. Ik praat net zoveel Fries, thuis. Maar mijn vrouw kan wel verstaan en mijn baan net. Dus één die kent wel. En dat is een Korean, die hebben we aangenomen. Maar die kan best Fries praten. Jou hebben een Koreaanse geadopteerd? Twee. Wij zijn 6 en de laatste weer van Korea. Wat zei je me? Korea. Korea, ja. En die ben nu ook al 23 en 25. Ja. Dus jou hebben een Fries-Amerikaans, Koreaans gezin? Ja, wij hier altijd in de vlaggen. Bij de bakkerij een Hollandse vlaggen. En dan weer een Friese vlaggen eronder. Toen zijn die banden die waren groter, had met de Korean vlaggen. Nou, de derde vlaggen weer van Korea. Schitterend. Ja. En ja, we are blessed. Ik weet niet hoe je dat... Zegenen. God het goed voor je. Jou hebt nou weer een paar weken in Friesland geweest. Ja. Jou ging naar dagelijks bij een huis, jou ging weer om. Ja. Denk je hier in de toekomst nog een keer te komen of weer dit de laatste keer? Ja, dat door ik net te zeggen. Ik ga nou genoeg. Maar als je nou met zien hier, mijn vrouw zegt nou, je er nog eens heen en dan misschien wel maar. Jongen, je komt er ben al een soort op Tjerkhof van mijn maten, van 38. Ik ga je een verhipte mooie tijd aan. Ja. Wij wensen jou een hele goede romreis. Ja, bedankt. En bless you.
Je staat, je wacht één wachten. Nederland vrijbal. Gaat hij weer eruit? Kom maar. Gaat hij weer? Dit zijn de mini-stages van Blauw-Wit. Ja, het is het voortraject voor de F'jes. Vanaf 7 jaar met de F'jes. En de meeste zijn 5, 6 jaar. En om al even te wennen met het voetballen. Hoe gaat het, jongens? Nou, goed. We hebben allebei de wedstrijden gewonnen. Tot nu toe. Nee, jullie hebben net gelijk gespeeld tegen Brazilië, 2-2. Nee. Ja. Nee. Ja. 4-3. Nee. Deze kinderen hebben 2-2 gehad. Oh. Wij zijn Italië. Alleen is er geen Italiaanse shirts. Oh, is dat het? Ja. Ik heb zelf niet zo heel veel met voetbal, maar mijn zoon wel en die doet het, ja, die vindt het helemaal geweldig. Prachtig. Oké. Ja. Dus maar dan Mario wel elke sneeuwtemon betiet. Geen probleem. Nee? Nee, helemaal niks. Nee. Hij vindt het zo leuk dat hij kan graag veroveren. Jazeker. Ja, prachtig mooi. En wat vinden jullie nou zo leuk aan voetbal? Oh, gewoon, dan kan je hard schieten en zo. En dan kan je goals maken en dan kan je winnen. Ik vind keeper leuk. En jullie nemen ook behoorlijk grote aanlopen, hè? Ja. Zodat de bal harder gaat. Oké. Ja. En dan kun je er heel vaak in het goal schieten. Want de keeper is minder snel dan de vaart van die bal. Dus hoe langer de aanloop, hoe harder het schot. nou, ja, zoiets. Ja, zoiets. Spannend? Heel erg spannend, hè? Soms dan nog spannender dan de volwassenen. Er zit er wat talent tussen? Ja, er zit altijd talent, maar dat zie je pas later, hè? Maar je ziet wel elke week dat ze wat meer durven. Dat is heel leuk om te zien. Ga door, Kevin, nog een keer! Rutmer!